kerk brandde en het was zo'n hels vuur. Al heel snel merkten we dat de kerk reddeloos verloren was, ja. Tranen in de ogen. Hier zijn we getrouwd, hier zijn we geboren, hier zijn we gedoopt. Alle herinneringen weg. Nee, dat was een slechte dag voor ons allemaal hier op Ameland. Ik ben wel triest, ja. Ik ben er wel triest van. Ja, mijn hele verleden ligt er. Getrouwd, ja, gedoopt, ja, alles. Die mooie gebrandschilderde ramen en het altaar. En noem maar op, alles is naar de bliksem. Krijg je nooit weer terug. Een paar dagen voor de brand wie er nog een bijzondere mis in de Sint-Clemenskerke. Want na 3 jaar kreeg het Ameland eindelijk weer een eigen pastoor. Ja, het was juist zo'n groot feest dat we weer een priester hadden. En alle werkgroepen waren die zondag aanwezig. En we hadden echt groots uitgepakt, om zo te zeggen. Echt feest gevierd. De bisschop was aanwezig. Heel bijzonder, die dienst werd afgesloten met het Amelander volkslied. Dat nooit gebeurd. Achteraf dan denk je van hoe is het mogelijk? 2 dagen later de kerk in de brand. Maar toen zeiden we dan, ja, dan hadden we een kerk zonder pastoor, maar nu hebben we een pastoor zonder kerk. Het is nog altijd onbekend hoe de Sint-Clemenskerk in de brand rijdt koe. Maar het is voortduidelijk dat de eilanders haar een kerk waarom willen. Kijk, je bent goed verzekerd, daar gaat het om. Maar mensen hadden ook zoiets van... Pastoor, jij kunt daar wel een hele nieuwe kerk neerzetten. Moet je zelf weten hoor, maar dan zie je ons nooit weer terug. Het moet wel onze kerk weer zijn. Het silhouet van deze kerk met het mooie slanke torentje, het hoort bij Dortnes. En als je met de boot naar het eiland komt, en is toch het torentje van de Sint-Clemenskerk, dat is een silhouet wat hier eigenlijk al 150 jaar staat. Dat willen we terug. De Sint-Clemens weer een rijksmonument en wordt daarom reconstrueerd. Het interieur is een oorverhaal. De brand biedt de kans om de kerk helemaal opnieuw vorm te gaan met inzichten van deze tijd. Al meer dan 25 jaar restaureert Randolph Algera kerken en andere monumentale gebouwen. De laatste jaren tezamen met zijn partner, Gabrielle Westra. Als je zo'n project krijgt aangeboden, dat je het zelf helemaal mag ontwerpen, dat je een beetje in de voetsporen mag treden van nou ja, mensen van 100 jaar geleden, want dat is ongeveer de laatste keer dat het gebeurd is. Zo'n kerk een eigen stijl te geven van deze tijd, nou, dat vind ik gewoon een droomopdracht. Dus ik heb echt Ameland geprobeerd in de kerk te krijgen. De vloer begint er dan mee met alle materialen die je hier ook vindt. Die vind je ook op de vloer terug in de kerk. En de ramen, het idee van de blauwe lucht, zoals je het hier nu ook ziet. Zo'n dag als vandaag, alles mooi blauwe lucht, gele kleuren. Het zonnige van de ramen die er helemaal in komt. Het duinlandschap wat er allemaal achter zit. Dus volgens mij is die hele kerk gewoon bijna een vertaling van wat Ameland is. Langomlet krijgt Algera de zegen van bisdom en parochie voor zijn visie op de vormjouwing van de kerken. Maar over alle details wordt maar de verschillende partijen stevig discussieerd. Nou, dit zijn de oude ramen. Met allemaal een pendant erbij. De pendant is een figuur die verwijst naar de aartsengel. Hè? Maar Randolph die stelt voor om dus die pendantfiguren om die weg te laten. Als je hier nou ook nog pendantfiguren bijzet, dan wordt het wel heel erg druk. En wat hier onderin zit, ik weet niet wat dat voor betekenis had? Nou, dat staat eigenlijk in alle ramen. Okay. Dat zijn ook allemaal voorstellingen uit de onderwereld. Het zit onder. Ja. Ja, nu is het doel natuurlijk om echt de engelfiguur uit te delen als je verbindt dat tussen hemel en aarde. Dat heb ik heel duidelijk vertrouwen. Ja. Dat zie je hier heel goed. Letterlijk
de verbinding tussen hem en haar. Ja. Een soort balanceren als het ware tussen die twee dingen. Ja, nou, dat geeft dit heel goed weer. Ja, dat is goed. Maar dan gaan wij akkoord, maar het is ook aan jullie. Dan gaan wij akkoord dat het op deze manier gebeurt. Geweldig dit. Ja, dat zijn de foto's die we gaan gebruiken voor glas- en loodramen. We willen die glas- en loodramen eigenlijk vertalen op een hele realistische manier van deze tijd. Dus je ziet natuurlijk heel veel in kerkramen dat ze langwerpig zijn en dat de gezichten en de handen heel langwerpig gemaakt worden. Dat is typisch kerkelijk schilderen. Wij willen het echt doen op een academische manier, dus op een heel andere benadering. Daar maken we dus ook echt foto's bij die we nodig hebben met echte mensen. Die verzinnen we niet zelf, maar we willen juist de plasticiteit van de echte mensen erin brengen. En dat gaan we dan vertalen naar de heiligen van de kerk. Je ziet altijd in glas- en loodramen fases, van historische fases, dat er geschonken is en dat stukje bij beetje het glas en lood vaak wordt aangebracht. Wij brengen in deze kerk al het glas en lood in één keer aan als een soort stripverhaal. Je zult echt een heel verhaal zien door de hele kerk heen. En ook de hele kerk heeft hetzelfde achterliggende thema van de duinen van Ameland en de blauwe lucht die erboven zit. Dus daar staan alle heiligen in die vroeger ook in de kerk aanwezig waren, maar die we nu opnieuw weer terugbrengen met hetzelfde verhaal op een andere manier. Wij zijn hier dus opgegroeid. Ik ben hier dus gedoopt. De eerste communie, plechtige communie. Alles eigenlijk. En wij waren parochiaan tot ik dus een beetje aan de wal kwam te werken. Toen word ik een beetje minder parochiaan en nu wordt het weer wat meer vanzelf. Ja, wat halen we eigenlijk uit het geloof? Een beetje eerbaar leven, laat ik zo zeggen. Zo dat moet. Die wil ik. Die. En dat was mijn broer, geloof ik. Ja, 6 meter naast. Later trouwd. En hoop van de overlijdens van de familie metmaakt en alles. En dat ging allemaal uit de kerk. Ja, want ja, vroeger waren ze conservatief, zeg maar. Zo de kerk zei, zo moest het. En dat is allemaal anders worden, gelukkig. Ja, gelukkig? Ja, absoluut. Dat kon toch niet meer. Onze kinderen zijn hier gedoopt en ja, we hebben dus onze oudste kind, die is gestorven en die ligt hier op het kerkhof begraven. Ja, dat heeft dus al heel veel impact gehad, ook op ons leven. Ja. De weg die wij gaan met Christus is een weg die niet doodloopt. Waar je altijd weer mee verder kunt. En ook in lijden en sterven. Jezus heeft zelf het voorbeeld gegeven en daar trek ik me heel erg aan op. Hoe ik nu sta in het geloof is toch wel, ja, ik vind het wel heel moeilijk. Ik geloof absoluut, maar ik weet soms niet eens precies waarin en hoe en wat voor vorm. Het is voor mij niet zo afgekaderd van als je zo en zo gelooft, dan kom je in de hemel. Als je zo en zo niet goed doet, kom je in de hel. Die tijd ben ik al lang gepasseerd. Ik heb veel meer, ik wil wel ook geloven, want het lijkt me vreselijk om alleen maar te leven en dat is het. Dat vind ik zo'n leeg gevoel, dat kan ik niet, daar kan ik eigenlijk niks mee. Maar wel meer in een grotere vorm, groter geheel. Niet zo onder regels onderbonden, daar hou ik niet zo van. Tijdens de verbouwing van de Sint Clemens tjerk je de parochianen in multifunctioneel centrum De Toel.
En dat vond ik dus niet alleen negatief. Want zelfs uit de puinhopen, zou ik maar zeggen, dus uit het verlies, kwam toch ook wel weer heel iets goeds. Omdat je dus zo heel dicht bij elkaar zit, voelde je toch heel erg de saamhorigheid van deze kleine gemeenschap. Ja, kun jij niet voorstellen, Randolph, dat er nog stukjes zijn die ik niet kan snijden, die jij tekent. Vreeg het algenaal het onmogelijke? Nee, niet het onmogelijke, maar wel soms heel erg moeilijk, heel erg gecompliceerd. En dat is ten dele terug te voeren omdat dat hebben we ook afgesproken. Jij doet een ontwerp en dan gaan we kijken hoe dat we het gaan doen. Alleen toen Randolph met de eerste paar tekeningen binnenkwam, toen heb ik echt gedacht van nou, hier weet ik het niet. Maar ik heb er wel 14 dagen naar gekeken. En ik heb ze elke keer weer opgerold en ingerold en aan de wand gehangen en nog eens gekeken. En tenslotte ben ik ze gaan ontleden en stukjes eruit. En toen heb ik Randolph op een gegeven moment gezegd, nu mag je komen kijken. Want we moeten nog een paar dingen eruit werken. Maar uiteindelijk is het wel gelukt, maar het zijn nog steeds heel gecompliceerde ramen. Glastechnisch ontzettend gecompliceerde ramen. Ik moet niet een soort gat krijgen op die plek. Mm-hmm. Dus daar zit het een beetje mee. Zou je dat in lichtblauw kunnen doen? Zou dat mooi zijn? En diepte in blauw. Dus het wit, maar dat in het blauw heel licht. Als je dat hier zo inzet. En ik schilder dat ook een beetje zo. Dan een andere structuur, die heb ik. Dat zou een idee zijn. Wil je naar dat groenblauw weer? Of wil je naar... Het blauw wat ik hier zie. De lichte kleur. Dus wat je hierin ziet, zeg maar. Dat. Ja. Dat is een beetje... Dat is net het blauwe die hier in wit zit. Structuur. Dus ik zal een blad pakken hier. Als je zelf bedenkt wat je gaat maken, heb je altijd neiging om dat te doen wat je al kunt. En als je iets op je bord krijgt van iemand die dan ga je iets doen. Je gaat ook over je eigen grenzen heen. En dat merk ik in dit project heel erg sterk. Dat we ook over onze eigen grenzen heen moeten gaan. Dat geldt ook voor de ambitieuze plan die Randolph met de Mariakapel had. Hij wil geen traditioneel Mariabeeld erin, maar een Maria in driedimensionaal glas. In het ruut. En dat is nog neerjijder dien. Dat is het middelpunt en die straalt en die moet je bij wijze van spreken tegemoet komen. Dat is wat je wil. Dat beeld wat in de wand zit, moet als het ware de ruimte vullen. Dat is wat jij wil. Ja. Maar daar heb ik licht voor nodig. Ja, maar je hebt er even goed licht in zitten. Al neem je hier en daar wat licht weg natuurlijk, om diepte te creëren. Ik zie nu die voor het raam staat, als de achtergrond dezelfde kleur heeft als het gezicht. Ja. Dat je dan een soort gat krijgt waar het gezicht is en de handen zijn. Dus daar kunnen we wat opaliserend in zetten. En dan krijgen we ook vanzelf dat die wenkbrauwen een alles beetje, een beetje aanzetten. dat die een beetje zachter worden. Ja. Ik denk dat we daar een eind mee komen. Dan moeten we kegeltjes gaan smelten. We moeten toch... wij zijn zaterdag weer bij de leverancier. Oké, maar die heeft ook een garantie. Ja, mooi hè? Garantie, Maria. Een beetje. Leuk. Er binnen wat goed die zeggen, het is niet meer zoals vroeger. Nee, dat is ook zo. Maar het is ook niet meer zoals vroeger. We hebben nou een andere tijd. Ja, hij is een beetje anders dan dat hij vroeger was. En dan kom ik bij het plafond, die te donkere kleur blauw die erin zit. En als je aan de buitenkant, de toren is te dik. Die was vroeger slanker, dus zat een knikje in. En die mis ik. Ik denk dat het heel goed is. Ja. Ja, je kunt toch niet vasthouden aan het oude. Dus begin gewoon iets nieuws en dat doen we nu. Ja. Het kerkje, dat is straks uniek in Nederland.
En dat is alleen maar mooi. Pastoor Henk Nota is binnen op het Ameland en nauw belutsen bij de parochie. Kwart na de broon maakte hij een lieds wonder mee. Dat oude altaar, daar wie helemaal niks van hoort, behalve het tabernakel. Een tabernakel is een soort kluske, waarin dus het heilig brood zit, het overgebleven heilig brood, de reserve nemen we dat, de heilige reserve. En die zit in een cibori. En een cibori is eigenlijk een hele grote kelk met een deksel erop. En in deze tabernakel, daar zie je tijdens de broon, zie je van de s'nachts daarvoor, het heilige reserve in de cibori. En die cibori, dat weer de cibori van kardinaal de Jong, die het er na zijn overlijden schonken aan de parochie van Ameland. Die zie het vol mooi, hosties. En de hosties, dat weer één grote koek, omdat dat voor u betekent het lichaam van Christus, kan je dat net zomaar voortgooien. Dus ik ga ze meegenomen in een stuk papier, één grote brei. En heb ik hier thuis bij mij, hier achter in de tuin, in een gat, proberen te verbranden. Maar dat slagen net goed, want de hosties die kwamen alweer naar Boppeta. En ja, dat is toch wel eigenlijk heel wonderbaarlijk. En dat die mij wat denken aan het wonder van Amsterdam. Daar brandde de hostie echt net. Al woord zeggen ze van, ik ben net stikken te krijgen. Ik ben nog steeds onwijzig. En ik blijf onwijzig. Nou, dat heeft dus wel wat dient. Katholiek Nederland is in feeststemming. De nieuw benoemde Nederlandse kardinaal de Jong zal de bonnet ontvangen. Zijn eminentie verlaat het bisschoppelijk paleis om zich naar de kerk te begeven. De bisschoppen van Haarlem en van Breda begeven zich eveneens naar de plechtigheid. Ik was een jongetje, laat ik het zo zeggen, ik was van 47 en hij is dus in 55 dood gegaan. En ik kan me eigenlijk een klein beetje voorstellen van hoe hij is omgewaard. Dus dan kwam hij op Ameland, hij praatte met iedereen. Iedereen kon hem als Jan van der Bakker. Ik kwam op een scooter zitten bij hem met zijn grote handen en dan had hij altijd, nou jongetje, mag je nou wel eventjes kiezen. Had hij dus een kwartje of een briefje van 2,50, want alles was er niet. Nou, wij pakten allemaal dat kwartje, maar dat blonk vanzelf. Nou, dan hadden we dus 8 kwartjes, hadden ze allemaal trots waren wij. Dan ging je naar de keuken, hier Katrine, en dan gaf je een paar centjes zo, en dan ging je weer voort. Het was een hele lieve man. In de glas- en leertruten van de oude kerken eerden de Amelanders haar een kardinaal. Maar in de naaienruten stiet de Jong zelfs centraal. In de oorlog had hij mooi orenmeesken, koningin Wilhelmina, dominee, orenmeesken. Had hij dus toch wel verzet tegen de nazi's. Hè? En onder andere zorgen dat Joden verborgen kwamen. Hè? Dat hij echt wel mooi open. Hij heeft een heel groot voorbeeld geweest voor ons alweer en nog. Hè? Dus dat mag ik wel zien worden. Als je in de kerk komt, dan moet je gewoon een mooi plekje vinden. En, of je nou gelovig bent of niet gelovig bent, voor mij is dat niet zo belangrijk. Maar je moet wel een spiritualiteit en mystiek vinden en positiviteit. Het is een beetje van jezelf geworden dit, hè? Dus je hebt hier al een stukje. Het is een creatie natuurlijk die wel helemaal uit mijn eigen hart komt. En natuurlijk wel aangepast op het hart van heel veel anderen. Maar
Ja, dus het is wel iets wat heel dichtbij is. En als je dan weggaat, ja, dat vind ik altijd wel moeilijk. Dat is wel even een leger, toch? Dan ga je weg. Dan heb je hier een jaar of zo gewerkt, 1,5 jaar, misschien wel 3 jaar mee bezig geweest in totaal. Nou ja, dat is wel even... En dan terugkomen en zien hoe de dingen veranderd zijn. Dat is de grootste ramp natuurlijk. Want dat gaat gewoon gebeuren, dat weet ik. Ik weet dat mensen dingen gaan toevoegen en het zal niet allemaal spul zijn waarvan ik denk, goed gedaan. Maar ja, het hoort er ook bij, hè? Ja, dit is schitterend. Dat die kerken, naar fjouwer hier, Lieden, de Braan. Het nou weer helemaal stiert. De laaien dakken blinken in de zinnen. En het silhouet, bescheiden dat het is, speelt het prachtig mooi in het hele beeld van het eiland met de oude zadeldaktoren. Schitterend. Sibylle de Blauw is hoogleraar vroeg-christelijke kunst en architectuur aan de Radboud Universiteit. Uit namen van het bisdom toetst hij het ontwerp van Randolph. Ja, dit is echt de vorm die Kuipers hier betocht heeft. En die zocht ik hoe hij zich heel erg aanpassen heeft aan het eiland. Namelijk, zoals eigenlijk alleen maar het dak van de kerken. Niet hegemurren, bewust geen hegemurren, maar een mooi, alomvattend dak. Zat dat bijvoorbeeld in de Noorse architectuur, in de middeleeuwen, in het kerkenbouw, ik hier. Past heel goed bij een eiland. En een bescheiden twerken erop, wat krekkelijk genoeg is om het geheel opvallen te laten. En mooi spelen te laten in het beeld van het eiland. Een van de redenen wie ik dat het zo'n uniek ontwerp is in het werk van Kuipers, dat er alles voor inzetten is om het weer om te krijgen. Vernijing in de kunst, in de architectuur en in de beeldende kunst is iets wat het christendom eigen is. Het gaat telkens weer om het ziekje van een nijverband tussen de inhoud van het christelijk geloof en de zissingskracht van het evangelie en vormen die kunstenaars en architecten daarom aan kennen. En nou is het natuurlijk in de laatste eeuw een proces dat aardig tot stilstand komen is, omdat er heel weinig nijs meer toegevoegd wordt, meestal hier in West-Europa, aan wat we hebben aan christelijk erfgoed. Maar dat wie ook het prachtige van dit herbouwproject, dat er nou een kans weer om wel degelijk binnen die oude traditie en mijn gebruikmaking van al de elementen in deze kerken iets heel nijs te maken. En voor zover ik zorg is dat op dit moment in Nederland wel degelijk heel uitzonderlijk. Allereerst is het toch een bewogen moment om zijn gebouw weer te zien. En wat het meeste direct treft is dat het een combinatie is van het vertrouwde, het bestaande gebouw zoals het weer tot de bron en van iets volstrekt nijs. En dat op de eerste blik die beide aspecten altijd nij zich op een hele mooie en spannende manier tot elkaar verhouden. Daar ben ik blij van. De familie van Henk de Jong sponsoren een van de nieuwe ruten. Pater Titus Brandsma van Bolsert kwam te jaren met kardinaal de Jong in verzet in de nazi's. Ze sprutsen haar een uitje in NSB-propaganda. Uiteindelijk pakten de Duitsers Brandsma op. In concentratiekamp Dachau komt hij om het leven. Dit Ruud Wartmakke doet het Vaticaan Titus Brandsma zielig verklaren. Naast hem een dwaze moeder uit Argentinië die het in haar tijd strijdde tegen fascisme. Het was toen in 86, toen leefde het veel hoor. En ook omdat ik een hoop contact had met Amnesty wel en zo. En dan is het helemaal vanzelf. Oh ja, dat maakt het een extra bijzondere ruimte. Ja, ja. De overgang van Titus Brandsma, van zijn vrijheid van meningsuiting, dat zijn de veertjes, dat zijn eigenlijk de pen. Hè? Ja. En die pen die gaat dan over zo in een boogje zo terug naar de foto's van de dwaze moeders en die komen dan weer de dwaze moeders. Zo verbind ik die twee ramen ook bij elkaar. En dat vind ik zo knap. We hebben een moment afgebeeld dat ze eigenlijk een van die zonen terugkregen door het protest. Hè? Dat is het idee wat erachter zit. Het is niet alleen maar de protesten die nutteloos waren, maar juist nuttig waren. Hè? Dat is wat ze laten zien. Dus, de tweede vrouw zie je ook een beetje aan met die hand op de borst. Zo, van, die heeft eigenlijk de foto's
zo van haar kind is er weer terug. Die heeft ook een beetje een lach. Ja. En de rest is natuurlijk nog veel meer gefocust op dat ze het nog graag willen bereiken. Het is wel een verwijzing naar het concentratiekamp, hè, de Blauwe Distel. Daar staat hij eigenlijk voor. Maar hij is hier gewoon... Nou, hij is aanwezig, de verwijzing is aanwezig, maar veel minder prominent als in heel veel glas- en loodrammen die je ziet van Titus Brandsma. Voor mij was het een beetje van, dit verhaal moet niet te prominent aanwezig zijn. Dat is een beetje weggedrukt, letterlijk. Je ziet erop gestaan. Nou ja, is voor de kinderen, de kleinkinderen, voor de familie, hè? Voor de mensen die het moeilijk hebben. En dan kun je altijd bij Maria een kaarsje opsteken. Er gebeurt wel wat in je leven en dan maak je een gebedje en hoop dat het allemaal goed komt. Dan steek je een kaarsje op en dan hoop je dat het allemaal weer goed komt. Voor mijn kinderen en kleinkinderen, dat als ze met verdriet en narigheid te maken krijgen in hun leven, dat ze dan de kracht vinden om daar doorheen te komen. Dat de kracht van Maria mogen ontvangen. Ik vind blauw wat hard. En ik had Maria liever met de handen zo gehad, omdat het de Maria-kapel is. De mensen die komen met problemen of moeilijkheden of verlies. Dat Maria zegt van kom maar bij mij. Maar ja, dit is ook mooi. Alleen moet er even naar binnen. Goede Vader in de hemel, wij danken u dat we hier vanochtend afscheid mogen nemen van de Toel om op te gaan naar uw huis. Uw huis dat uit de as herrezen is. Een waarachtig godshuis dat ook die naam verdient. We danken u dat u ons nooit in de steek hebt gelaten. Dat u bij ons bent gebleven, al die tijd.